In het leven komt de nieuwe mens. Naakt, kwetsbaar, klein. Hij kiest een pad en hoopt, laat het een zeestraat zijn. Mijn zeestraat gaat in 1665 open. Voor koetsiers, ruiters en hun paarden, honden, hondenkarren en wandelaars. Zij is een rechte verbinding tussen het stadsdorp Schravenhagen, westwaarts door de duinen, met het vissersdorp Scheveningen. Ik bied u mijn leven aan. Mag ik helpen? Dorothea van Dorp. Mijn leven krijgt u er en passant bij. Mijn vader is Christian Huygens uit Terheide bij Breda. Hij werkte voor Willem van Oranje in Delft. Je hebt alleen maar tijd voor je dichtkunst en je muziek. En voor je bezoeken aan de weduwe van Willem van Oranje. Louise de Colony. Zij luistert naar je snaakspel. En we hebben een goed gesprek. Oh, jonge heer, u speelt voorbeeldig. Madame, uw aandacht laat mijn vingers toveren. Oh, u vleit deze oude dame. Oud, madame, in u ervaar ik de geestachtige charme en de jeugdige kracht van het gehele Franse volk. Meneer Huygens, ach, had ik me al aan u voorgesteld? Catharina Zurius, ongetrouwde nicht van Constantijn Huygens. Suzanne van Baarle en Constantijn Huygens trouwen op 6 april 1627 in Amsterdam. Maar ik ben een Haagse, dus ik kon daar niet bij zijn. Ze wonen in Den Haag, in de Lange Houtstraat. O oudem domine, domine suscepter, Deus vis, gloria mea, gloria mea, et exaltans caput meum, et exaltans caput meum. Het bestuur van Den Haag schrijft jou een brief over de zeestraat. Het stadsbestuur wil mijn nota over de zeestraat nog eens bestuderen. Dus draag ik mijn zoon Constantijn op het uitgewerkte plan opnieuw aan te bieden. En zo komt de zeestraat in de stroomversnelling. Ik ontvang bericht dat met de aanleg is begonnen. Ik ben in Orange. Cosimo de Medici was in Den Haag. Hoog bezoek uit Italië, dat weet ik toch? Zijn hofmeester hield een dagboek bij en daarin schreef hij over de steenweg op Scheveningen. Mijn zeestraat. Jouw zeestraat. Hij heeft iets opgeschreven. Ik weet wat hij geschreven heeft en dat heb ik ook ergens. Bedoelt mevrouw dit? Ja. Lag in de hal op de grond. En wie mag het opruimen? Catharina Zurius. Den Haag. Op zondag 14 januari 1668 reed zijn hoogheid Cosimo de Medici naar zee over een rechte weg van 3 stroken, waarvan de middelste strook betegeld is. Erg mooi om te zien en goed onderhouden. Aan beide zijden 3 rijen prachtige bomen. Bij een poort wordt voor personen, koetsen en paarden een zeker bedrag betaald dat bestemd is voor onderhoud en het schoonmaken ervan. Nooit eerder werd een zo mooie weg gezien. Nee. Ja. Ja. Op 4 september 1897 wordt hij aan de Scheveningse weg, die hij liet plaveien en met bomen omzomen als bronzen borstbeeld ontwikkeld. Zijn zeestraat van Schravenhagen op Scheveningen en hij zijn trotseren de tijd.